De Limburgse onderwijsinstellingen doen het goed, maar stilstaan is achteruitgaan. Er is veel ambitie. We hebben de ambitie om een volledige universiteit te worden die eigenlijk op alle domeinen onderwijsbevoegdheid heeft. In het Engels noemt men dat een comprehensive university. Voor de toekomst hopen wij dat de Universiteit Hasselt, net als de 4 andere Vlaamse universiteiten, eigenlijk alle studierichtingen zal kunnen aanbieden. De KLIM zit in een fusieoperatie, dus binnen de associatie KU Leuven zullen 4 polen zijn. En de KLIM zal met de KH Leuven en groep D van Vlaams-Brabant een fusiehogeschool vormen. En de toekomst zal zo zijn dus dat wij in een gefusioneerde hogeschool zullen opereren. De Hogeschool PXL is klaar voor volgend academiejaar. We hebben naastig gewerkt om de fusie klaar te zetten. En ik zie eigenlijk weinig of geen problemen meer. De studenten worden ingeschreven, alle programma's zijn klaar voor de toekomst zou ik zeggen. Je mag doen wat je wilt, mens. Goed, we gaan het toch editen nog en zo dus. De U Hasselt Hogeschool PXL en de KLIM gaan mee met hun tijd. Ook voor studenten is er in de loop der jaren veel veranderd. Ik denk dat de studenten veel meer inspraak hebben in de universiteit nu. Vandaag is dat doorspekt met projecten, samenwerking met de bedrijven, met de ziekenhuizen enzovoort. Dus ik denk dat het veel dynamischer is. Tegenwoordig zoeken het via computer. Als we dat vergelijken met vroeger, dan hadden wij ons cursussen en daar was de informatie in te vinden. Dat is een heel groot verschil met mijn studententijd natuurlijk. Ik droom er nog van om de Centra voor Volwassenenonderwijs, waar eigenlijk puikonderwijswerk wordt geleverd, om dat netwerk nog sterk uit te breiden, zodat we echt een instelling kunnen hebben in onze provincie die wat professionele opleiding de absolute top kan zijn, maar die ook iedereen kansen kan geven. Wij zouden graag de faculteit Economie, die nu nog in Diepenbeek zit, eigenlijk overbrengen naar de stad Hasselt. De campus in Diepenbeek wordt wat te klein, het hoofdgebouw wordt wat te klein. En we zouden graag economie ook, net als rechten, in Hasselt inrichten. Wij hopen dat wij met de KLIM toch nog altijd kwaliteitsvolle grote hogeschool kunnen blijven. Dat wij mee in de internationale uitdaging kunnen meedraaien. En dat wij voor onze studenten een goede opleiding kunnen verzorgen. Arbeidsgericht, regionaal gericht. Dat we ook aan die regionale ontwikkeling mee kunnen ondersteunen waar daar de noden zijn.